wensen gaan in vervulling bij de familievoorstelling van Kikker. Op een mooie avond zitten Kikker en zijn vriendjes te kijken naar de sterrenhemel. Als je een vallende ster ziet, mag je een wens doen, zegt Haas. En dan schiet er opeens een prachtige gele ster pijlsnel door de lucht. De vriendjes van Kikker hebben de vallende ster gezien en doen een wens. Maar na een tijdje zijn de wensen nog niet uitgekomen. Kom jij naar de Schouwburg op woensdag 14 november om Kikker te helpen alle wensen van zijn vriendjes in vervulling te laten gaan? Op het podium van dit prachtig theater vindt op 24 november de jubileumvoorstelling plaats van 100-jarige fanfare Sint Oda uit Merselo. We gaan groots uitpakken met fanfare, drumband, jeugdorkest, aangevuld met een combo en een grote zanggroep. We flitsen door 100 jaar geschiedenis en u zult muziek horen van klassiek tot pop, jazz en nog veel meer stijlen. Kortom, te veel om op te noemen. Dus kom allemaal kijken op 24 november om 8 uur in dit prachtig theater in Venray. En vier met ons het 100-jarig jubileum van fanfare Sint Oda. Het grote nationale en internationale succes is niet verwonderlijk. Slapstick is muzikaal variété op lachwekkend hoog niveau. De Wereldband brengt op vrijdag 2 november een ode aan de muzikale komiek en geeft een draai aan beroemde scènes van Charlie Chaplin, Buster Keaton en Laurel en Hardy. Joep van het Hek omschrijft de show als theater zoals theater hoort te zijn. En André van Duin omschrijft de show als zo goed, zo geestig, briljant gewoon. Een voorstelling voor jong en oud waarbij taal geen rol speelt. Thomas Akda, de alleskunner, is terug op het toneel met de lang verwachte eigen muzikale cabaretvoorstelling samen met gitarist David Middelhoff. Met verhalen, liedjes en avonturen over liefde, vriendschap en de dood. De voorstelling gaat over hoe we met vallen en opstaan proberen invulling te geven aan ons leven. Op zaterdag 3 november dan vieren wij het 100-jarig bestaan van muziekvereniging SMT uit Oostrum. En dat vraagt natuurlijk om een feestje. En dat noemen wij magnifiek, want dat gaat het ook zeker worden. Een magnifieke avond waarin wij verschillende vormen van cultuur samen gaan brengen. We gaan een wervelende show neerzetten hier in de evenementenhal die een lust zal zijn, niet alleen voor het oor, maar ook voor het oog. Er zijn Afrikaanse dansers, er zijn bagpipers, er is vuur, er is show. Het is echt een evenement waar je bij wil zijn. We hebben daarbij diverse artiesten. Natuurlijk zal er zang bij zijn. Niet van de minste, ik noem Lex Uiting. Hallo, dit is Lex Uiting. Zaterdag 3 november kom ik gans naar het Zuiden om samen met SMT Oostrum er een magnifieke avond van te maken. Het wordt een geweldige avond waar van alles te doen is. Heel groot podium met 3 onderdelen waar steeds afwisselend artiesten optreden. Het eigen harmonieorkest natuurlijk, maar ook de slagwerkgroep die niet het traditionele werk laat horen, maar echt spectaculair iets naar voren brengt. Wie is dan? Hoor je? De liefste clown ter wereld, Boomba, komt met al zijn vriendjes terug naar de Schouwburg. Op de verjaardag van de tweeling Lars en Lies worden ze verrast met een magisch wonderboek. Als ze dit boek openmaken, stappen ze de wonderbaarlijke Boomba-wereld in en leren ze al zijn beste vrienden kennen. Dankzij het aangepaste licht- en geluidsniveau is deze voorstelling geschikt voor de allerkleinsten. 4 november start vanaf 12 uur in de middag Popronde. Op diverse locaties in het centrum van Venray zal de nieuwe generatie muzikanten en artiesten te beluisteren en te zien zijn.